is toen je 28 mei. Dit is Bient. Mij joen aan tafel Nienke Laverman. Ze begon haar carrière op het Benne Ieperlospul dat dit jaar 24 jaar bestaat. Nederlands onbekendste popster, Meinde Talma, bezongt het leven van de Grenzer kunstenaar Hendrik Werkman. En de grootste YouTube-sensatie is nog maar zontje hier en komt uit Stiens en zijn naam Joost Klein. Waarom ligt er dan sneeuw? I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. I got it for the lolo. Ja, Joost, even voor de duidelijkheid, dat wie sto dus, hè? Ja, wel een beetje met een zonnebril op, maar dat was ik. Ja. Dat was jij. En van hoeveel mensen hebben dit film kunnen bezien? Deze rond de 20.000. De andere films van mij tikken wel de wat hogere getalen aan, maar deze was wel, voor mezelf vond ik wel leuk. Ja, jij kent geen schaamte. Nee, dat zeggen ze wel vaak. Oh ja? Hey, en mensen vinden dit dus echt leuk? Ja, het is vooral de factor van waarom doe je dit? Durf je dit? Dat is vaak de reden waarom mensen het blijven kijken en het delen. Oké. Van kijk, deze jongens is in de sneeuw staan. Ja, dus sensatie op YouTube. Aasten praten we absoluut der vierde roer. Eerst heel wat oors, want van Nienke Laverman wie het de opstap naar een grote carrière op het podium. Het Benne Ieperlospul, dat bestaat het hier 24 jaar. Zoend 90 kies kwal ben uit Litterse deal, mooi dwan om dit grote theaterspektakel. Nienke, dat is voor het eerst mooi dien om dit Benne Ieperlospul in. 90, nevens mij. Oh, haast helemaal in het begin had ik al. Ja. En gelijk de haatrol, denk ik? Nee, dat hier nog net. Oh. Toen was ik nog helemaal net naar voren te stappen of alleen nog te jongen. Maar ik weet nog wat hier erop, 92 dus. Toen moest iedereen even echt bij de audities zelf alleen nog een stukje jongen. Dus toen moest ik wel. En toen kreeg ik de hoofdrol. Toen mocht ik Minouche spelen. Minouche. Van ja, die kat. En Annie M.G. Smit. Ja. Want het is toch zo, je mag hem eigenlijk maar 2 keer mooi van, hè? Ja, het is groep zoon en 8 van de basisscholen. Ja. En dan de haardrol Minouche. Ja. Er is helaas geen, we hebben geen beeldmateriaal. Nee. Dat leidt denk ik ergens bij een onbekende ergens op zolder. Ja, maar het vast een videobom wezen. Vast. We hebben wel audio en we hadden nog wat originele foto's. Dit is toen wie sto dus tolwier. Ja. Dit weet Stem me voor de spiegel en Kim in kottekop. Met zilder nee een blikje, het bjout een grote flop. Hey Minouche, dat is de poes. Een lekkere kat staat zit dag. Ja, het klinkt in elk geval. Het ziet er heel professioneel uit, moet ik eerlijk zeggen. Ja, nou, dat weet ik best wel. Of tenminste, van de werkst wel mooi. Een regisseur die echt wel weet wat hij doet. Of is het een beetje gênant om naar te zien? Nee, toch? Nee, dat is echt hartstikke leuk. Nee, het is superleuk. En dat weet ik echt een hele leuke tijd, heel leerzaam. En voor mij wel echt, het had echt onwakker van, hey, dit is interessant, dit wil ik dwannen. De magie van het vieren, van het marmerkoor, het vertellen van een verhaal en de magie van theater. En dat had echt wel wat dienen dat ik dacht, wauw. Ja, want dan is dat dan nog maar 12 hier. Hoe is het dan? Want je speelt dan ik wel voor 300 mensen publiek. Ja, dat wie dus echt wel serieus. Ja, het is serieus, ja. Ja, inderdaad. Het is wat oors is gewoon een squalvoorstelling van 30 hard naar mem of zo. En ik echt wel een aantal keer achter mijn koor. Dus je kreeg wat die routine van je gaat erheen voorbereiden, je requisieten op goede plek en dat soort dingen. Dus ja, echt het gevoel van in het theatermaatje. Ja, en dat is natuurlijk een van de meest bekende eigenlijk die het mooi die je het onder het jeugd Ieperlospul, Benne Ieperlospul, en die het letter aan 4 skopt het in de theaterverhoord. Ja, toch? Eigenlijk binnen net zo volle meer. Nee, dat weet ik net dat er nog misschien wel. Ik weet dat de zoon van Hendrik van der Meer die toevallig ik kom Hendrik van der Meer maken hier voor de muziek en ik weet dat Kees nou muziek schroot en maak het maar ja, verder weet ik al net wat ik een soort ben. Een mooi jongen. Ik weet net dat er eigenlijk meer troggie in binnen. Nee. Maar ja, het wakkert in ieder geval heel erg dat gevoel van dit is machtig, omdat je door het mooiste aan en dat gevoel ik wel van bij mij zit nog steeds het verhaal vertellen voorop. Daar begin ik altijd mooi, wat wil ik vertellen? En dat is natuurlijk wat je vanuit het theater heel wat mooi kregen hebben. Ja. Maar dat weer dus de eerste kick en dat is dan zeg maar het virus wat je dan, dat heb je dan echt te pakken. Het virus, ja. En mijn het ik bedoel, dat is echt jonger. Heeft wel eens mooi in een musical? Nou, ik was vrij voor de hoofdrol in zeg maar, de 6e klasse, dus zeg maar, groep 8, voor de musical. Maar ik werd toen heel verlegen en ik weigerde toen. Dus,
Welk stuk wie het? Ik had toen nog geen enkele artistieke ambities in die tijd. Nee? Nee. Maar welke hoofd? Ja, er ging dan een band dan heb je in moeilijkheden hier met een lokale buurman of zoiets, weet ik wat. Een PFS erin misschien zei. Maar ik had toen echt wegeren. En de schoolmaster werd toen echt heel verbaasd. Want... Ja. Ik ken het wel trouwens. In dat eerste jaar maar die week ik nog zo verlegen. Waar ik op een gegeven moment vragen van je mocht naar ik inzongen in de studio, de CD. En nou was er ook een stukje van die rekening nemen. En nee, absoluut net. Ja. Ik inderdaad, no way. En het hier erop moest het dus. Nou, oké, ik zet me erdoorheen. En, maar dus ik heel wichtig was dat vertrouwen wat je dan krijgen en leren van goh, Kim blijkbaar iets en het wordt waardeerd en het is. Dus dat, ja, en daar heb je letter in die lettercarrière ook weer profijt van. Zeker. En je kent altijd weer waarom naar dat gevoel. Dat is toch het belangrijkste. Van dat mooi elkaar zo'n soort eigen verhaaldeel zetten. Weet je, zelf dan helemaal in opgaan, waar het publiek helemaal in mooi gaat. En wat heel puur is eigenlijk. Letter, dan kom je in een soort vakmanschap. En dan gaat het soms ook wel zo horen dingen. Kun je in details je verliezen. Of in perfectionisme of ambities of ego's. Of, weet je wel, maar dat gevoel wat je daar mooi kreeg en hebben. Van, daar gaat het dus eigenlijk om. Emotioneel dat verhaal vertellen. En er helemaal in verdwijnen. En daar kun je altijd vanuit waarom. Ja, Joost, hij zou wel eens de haardrol spelen in de musical? Ja, dat is... Oh, ja, echt? Ja, gek hè? Nou, vertel jongen. Nee, ik zelf was dat schaamte, dat had ik als kind ook niet echt... dat was altijd wel een beetje gek doen en gek... Voor laatst nog in de harmonie met mijn school dan. Hebben we zo'n grote vuif idee. Dat was de harmonie had speelde een soort Griekse tragedie. En speelde ook een of andere macho... En dat wist je natuurlijk. Ja, natuurlijk. Hartstikke leuk. Hartstikke mooi. Nou, snijden, dan is de grote reunie van oudspelers en vrijwilligers van het Benne Iepen Lofspul. Nieke, ben je daar direct bij? Ik ken het, ja. Dat is dan wel weer een beetje een... heel sneu. Ja. Maar goed, de oren binnen wal. Het is vast een hartstikke mooi feest. Dat denk ik. Ja. Jongens, heel wat oors nou, want wat docht wenningcorporatie Elkien mijn meesken die te hier net meer betalen? Aasen krijgen we daar een reportage over. Op een ei had Meinde Talma een muzikale biografie maken. Nou, verjitten Football Internationals en hem zelfs als Nederlands onbekendste popster beschonkt hij nou het libben van de Grenzer kunstenaar Hendrik Werkman. De voorman van de kunststreaming De Ploeg. Ik denk eigenlijk dat er een heel soort mensen misschien wel binnen die hij vooral kennen van dit versje. Maar de mooiste Nederlandse voetbalnaam blijft nog die van Oekie. Oekie Hoekema. Oekie, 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 Oekie. Oekie Hoekema. Foto wordt dat, denk maar hij zit net in mijn top 10 qua... Oh nee, toch net? Hits op YouTube bijvoorbeeld. Oh, dat net. Nee. Dat weer net. Maar Oekie Hoekema, kist je hem? Oekie Hoekema? Nooit van het? Nee, eenmalige international. Dat ik net. Nee. Nienke, nee. Zaterdag 2 weken spelen op het Oekie Hoekema koelkastentoernooi. Ik maak een beetje stad hiervan, maar Ja. Oekie Hoekema koelkastentoernooi. Het is zeker vreselijk naam. Ja, en, Deze is toch spelen. Ja, want hier is een burger importeur van hoekkoelkasten uit Noorwegen, Oekie Hoekema. Vroeger weer de profvoetballer. En ik had altijd dan, als ik het nummer spelen, dan had die aankondiging van als meesten nog op zich binnen naar een mooie hoekkoelkast. Maar ze te lanen bij Oekie Hoekema uit Oranjewoud. Ja. Maar jongens, genoeg over Oekie Ja, Hoekema, ja, want ja, daar zit hier helemaal net. Nee. Want daar is dus dat wie de louter voetballer Oekie Hoekema, wat we niet kregen jetten. Dan maken ze nou dus een album, dat is dit album. Oer Werkman, de kunstenaar Hendrik Werkman. Dat liep het mij dus eigenlijk volle serieuzer eigenlijk, want dat bij Oekie Hoekema weer meer een knippeeg. Ja, maar op zich eenmaal oranje, dus die over vestjes op voetballers en dan zit ik een keer wel echt een serieuze vestjes over. Bijvoorbeeld door Marcel Peper die in zijn enige interland zijn schoonbruts en voordat zijn carrière al weer. Die had toen die speel in Paradiso en hier weer toen ook. En die vond daar helemaal emotioneel toen het vestje dus op zich zit ook nog serieuze noemen op. Ja, maar nou even Werkman, Ja. want we gaan van Marcel Peper naar Werkman. Wat heeft hij echt rekken onder het levensverhaal van Werkman? Nou ja, op zich, ja, die had een heel bewogen leven gewoon. Hij is begonnen als drukker in Grens. En mede toch hulp van zijn vrouw, Jansie Kramer, haar ouders, die hem toen financieel wel echt geholpen met ze. En op een gegeven moment hier 20 man personeel als drukker. Maar toen verstoor zijn vrouw, al op jonge leeftijd. En hier rekken we een nieuwe vrouw.
Nel Suveert en ja, die hier meer belangstelling voor de kunst. En hier zelf werk toen ik en hier bij de ploeg kwam. En die lekker steeds meer begeesteren door de kunst. En op een gegeven moment toen hield er maar iemand personeel horen. En toen die er helemaal opslokte door de kunst. Ja, maar hij is letterlijk nog, het is een triest einde, hij is letterlijk fusilleerd, hè, krijgt van Ja, de want bevrijding. die kwam toen bij de de blauwe schuit, een soort illegale uitjouwerij. En op zich, ja, ze maken net heel heftige illegale kunst, maar ze hebben hem toch oppakt in maart 1944. En in april hadden ze hem Delsket in Bakkenvinger. Ja. Maar nog niet horen, toch Pieter Schaap, de bekende moordenaar. Ja. Ja, want de SD'er van de kunst van Werkman had hij ook geïnspireerd. En daar woest zelf graag één fragment zien laten, hè, dat wie Mijn hart is zwart. Nou ja, ik werd me vragen van is er een kunstwerk dat hij hopen had om het versje te schroeven. Dit is dan een kunstwerk dat Hendrik Werkman maakte hier voor zijn vriend August Henkels. Die ik de blauwe schuit zie, die zit toen in een kamp. En toen maakte Werkman op basis van een gedicht van Hendrik Marsman. Paul Robertson zingt. Dat is het gedicht. Nou, tenminste, daar staat dan de tekst Mijn hart is zwart. En, daar heb je een fragment van. Dus, Kunnen we nou zien laten? Ja, ja. Mijn hart is zwart, mijn hart is rood, mijn hart is hard, mijn hart is dood. Maar ieder hart, zij, hard of dood, of zwart of rood, wordt wit in mijn dood. Ja, hij is voor dit album ook gearwerken met het Melisma saxofoon kwartet, gerenommeerde saxofonisten. Dat is nevens mij voor die ook een hele orenwiese van werkje dan. Ja, ik ga voor het eerst had ik een enkele noot op een toetsenbord spelen, keyboard, piano, wat dan ook. Ik ga en voor het eerst alle noten uitskreun. Voor jou saxofoon, dus de alt, bariton, tenor en sopraan. Dus dat was op zich wel een mooi experiment voor mij om een keer uit te bezieken om alles te arrangeren. En zo had hij zelf ook weer op een ontwikkelen eigenlijk als muzikant. Nou ja, op zich wel ja. Het is ja, dan heb je alles van tevoren uittocht. En het is ook wel leuk om in een studio zitten te gaan en jezelf te verrassen natuurlijk. Om ja, de inspiratie uit te laten. Maar dit is ook wel leuk en dit weer een heel betoefde saxofonist. Ze hebben een tour in China gehoord en ze spelen heel prettig. Vier verschillende landen, dus hij is wel een beetje wat verschillende verhalen. Dat is wel leuk om mee te maken. Ja. Zij ben je natuurlijk nog net. Nee. Hè? Nou, je het hier wel kennen we hier juist de debuutoptreden in de Amer, café in de Amer. Ja. Dus dat, maar toevallig goed net. Nee. Maar hoor dus net langer in spanning. Kun je een stukje zongen? Ja, nee, dit is dan Vesco over de ploeg. Dat weer voor Hendrik Werkman heel belangrijk, omdat dat weer echt zien voor hun. Vriendschap is moeilijk, vriendschap is het hoogste wat er is. De weinige vrienden die ik had, waren kunstenaar net zoals ik. We noemden ons de ploeg, een bonte verzameling van kunstenaars. We kozen kleuren en vormen die pasten bij onze eigen aard. Weg met de kou, weg met de huiver, de aarde heeft lang genoeg gesluimerd. Onder haar dorre korst, wij zijn de ploeg en hebben een grote dorst. We zijn de schilders van de ploeg, we woelen de aarde om. We trekken nieuwe voren in het land onder de Groningse zon. Wow, prachtig. De cd van Hendrik Werkman wordt takom snel presenteerd hè, in Greens. Ja, 3 uur in Greens en 8 uur in Museum Drachten. En dan mandjes leidt hij vanzelfs in de winkels. Tank, mind het. In ons riegen oer meesken die net meer uit de schulden komen kennen, zullen we met Metje Tinga op een paard. Metje werkt bij Elkien. En dat is een wenningcoöperatie. En de wenningcoöperatie zet verliezen hier 21 meesken op stritten. Omdat ze al langere tijd de hier niet meer betalen. Metje Tinga is van wenningbouwvereniging Elkien. Het aantal meesken dat moeite hebben hier te betalen, of helemaal net meer betelt, groeit. Zij alleen al krijgt er in een week 5 huishoudings bij. Je wint het al niet? Nee, dit eer het vrij leeg inderdaad. En ik zag dat sleutels in de deur hingen. Dus ik denk dat deze zelf al is vertrokken voordat we überhaupt rondom je konden. Dus dan kunnen we even zien hoe het er binnen vast zit en hoe de persoon de wenning het achterlaten. Ja, wij noemen dat Noorderzon, die is met de Noorderzon vertrokken. Dat kan.
Maar de Noorden zijn vertrokken. Ja, dat jet als een onaantrekkelijk avontuur, maar budget hier financieel zak klem zitten, dat stiekem wijveren de enige oplossing liek het. De koeien zitten in de door. Geen onwil dus. Je hebt er onmacht. Het is gewoon altijd heel heftig. Ja, je staat toch weer iemand voor de door en je neemt toch zijn hoer zo. En ja, dat blijft altijd heel moeilijk. Elkien heeft in Friesland 18.000 hierwennings. Vlinier hebben ze 31 huishoudings eruit zetten. Gelukkig geen been erbij, zo het metje. Het blijft wreed werk dat ze liever net docht. Ik heb wel eens een jonge jongen gehad die dan probeerde krijgt zijn leven weer wat op de rit te krijgen. En ja, dan lukt het toch uiteindelijk net. Familie verstaan, net meer ergens te landen kennen. Ik heel veel schaamte. En ja, dat is juist zo'n jongen die juist vuurt gaan. En dan, ja, dan ben je natuurlijk mees gewoon. En dan denk ik gewoon van, ja, hoe komt dit met deze jongen? Ja. Maar ga je hem dan eens achter deze persoon aan? Of, dat doet de deurwaarder. Die gaat zien dat er nog wat te verhellen valt op deze persoon. Maar ja, het gebeurt ook heel vaak dat mensen vertrekken en dat we ze nooit weer sjoggen, dat de deurwaarder nooit weer wat van ze heeft. En dan ja, dus maar de vraag waar ben ze heen gaan. Ja, dit is natuurlijk best wel een skeerde post van de woningcorporatie. Nee, wij willen eigenlijk geen band op straat te zetten. Ik heb het zelf nog nooit meemaken. Maar nee, eigenlijk niet. Meestal gaat toch ook wel heel vaak heel veel schaamte in. Het is net makkelijk om dat te doen dat je even net je lessen kunnen dragen. Dus dat zorgen ik wel heel soort. En het kan inderdaad ook wel gepaard, wat wij dan noemen multiproblematiek. Dus dat er net alleen nog sprake is van huurachterstand, maar dat er ook echt wel orenproblematiek is. Nou ja, dan kun je echt wel van alles stinken. Verslavingen of vervuiling in de woning, dat rent heel erg uit in. Ons doel is net om mensen met huis te zetten. Daarvoor zijn wij er net als woningcorporatie. Wij willen mensen huisvesten. En dat wil ik zo vol mogelijk doen. Maar ja, soms is het onoverkomelijk. Omdat een huurder heeft natuurlijk een eigen verantwoordelijkheid erin. En die moet ik zelf de stappen innemen. Wij kunnen net alles wat ze vult nemen en alles wat ze doen. Maar we proberen dat wel zo vol mogelijk te voorkomen natuurlijk. Nog even om naar Juster, naar Anna, omdat ik zei haar schulden net afbeteld, omdat ze het yield net had. Petronelle Stokman heeft mij wat regelen, maar wat wie mij doen net helemaal duidelijk. Toen hebben we een afspraak maken dat Anna een eerste onbetelling zou doen en dan daarna weer een afspraak om het restant. En op kantoor maakt ze dan steeds maar handelen ze de zaak al. Ja. En heeft er zicht op? Rint dat? Ja, die eerste onbetelling had Anna keurig dien. Dus ik ga ervan uit dat het helemaal klaar komt en dat ze zo richting een schuldenvrije toekomst kan. Anna is net de enige die het financieel dreig heeft. In Nederland binnen Vline eerst aan 6.000 mensen uit haar huis zetten, omdat ze de hier net meer betellen. Heel wat was nou, want hij waart in RTL Late Night neemt als een van de grootste talenten op YouTube. De zoontje-jarige Joost Klein van Stieners. Die grappige filmpjes zijn vooral heel populair bij jongeren. Zo had Joost een eigen YouTube-kanaal met al 50.000 abonnees. Joost, ben het eigenlijk een soort 50.000 abonnees? Ja, dus, doe je dan aardig mee? Ja, dan ben je wel een naam binnen de kringen. Ja, want ik ben zelf nog net zo heel erg bekend, maar dat is dus echt wel een hit op YouTube. Ja, ik word, zoals je zei, ik word bestempeld als talent. Ja. Het is, ik doe het al een paar jaar nu en ik krijg eindelijk een beetje erkenning voor hetgeen wat ik doe. Ja, maar hoe is dat dan? Want Herberto Tan die maakt het dan bekend op nationale televisie. Ja. En dan wordt die namen dus neemt. Hoe is dat? Ja, het was vooral, ik heet dan Eenhoorn Joost op internet. Ze deden er een beetje lacherig over toen. Het is natuurlijk ook niet een helemaal serieuze naam. Nee, maar... Maar het is echt het is een heel apart gevoel. Van triomfantelijk tot aan dat je denkt van... had ik maar een andere naam gekozen. dat ze zeggen. Maar het voelt echt heel goed. Zullen we even zien, was er al je makkers op YouTube? Tuurlijk. 2014 was echt een geweldig jaar voor mij. A.k.a. Eenhoorn Joost is echt geweldig. Nee. Aan die nominaties doe ik niet mee. Wij zijn hier nu buiten en ik ga zo meteen mijn broek uittrekken. Helemaal hilarisch. We can go. Fuck with us and then we tweaking ho. Run up on that nigga, get the squeezing ho. It's the kind of beat to go. Ja, Joost, dit is al je wat grappiger. Ik ben altijd hele kwarte filmpjes, hè? Ja, ik probeer het vaak zo snel mogelijk achter elkaar, zo kort mogelijk ook te houden. Zodat ik het zelf ook leuk vind om terug te kijken. Max het wel met een serieuze camera? Of dus met een telefoon? Nee, ik heb mijn spiegelreflex voor aangeschaft alweer een tijd terug. Echt lang voor gespaard, toen een jaar huis aan huis gedaan.
elke woensdag met stomme krantjes in mijn fietstas. Elke keer bandlek. Maar ik heb uiteindelijk een mooie camera aangeschaft. En hoeveel van die filmpjes maken ze dan per week ongeveer? Mijn streef is minimaal 1 keer per week. Want ik doe een beetje die comedy, entertainment dingen. En ik stop ook heel veel tijd in, maar het liefst zo vaak mogelijk per week. Maar minimaal 1 keer per week dus. Ja, en hoe is het virus? Ik bedoel, bij Dij is het virus ontstaan bij het Benne, het theater, hè? Hoe is het bij Dij eigenlijk? Want er best 4 bist er maar begonnen. Ja. Hoe is dat zo kwam? Je hebt in YouTube Nederland heb je een paar grotere namen. En die kwamen er op een gegeven moment mee dat ze mijn filmpjes wel tof vonden. En die waren te gast bij Humberto Tan en die benoemden mij dus als YouTube-talent. Liet ze in één keer mijn filmpjes zien. Ja, maar hoe is het erbij begonnen? Want wanneer is het idee van, ja, ik wil gewoon filmpjes maken? Bij mij begon een beetje als ik had niet echt een hobby of iets dergelijks. En ik keek altijd zelf op naar die andere YouTubers, in Engeland vooral, in Amerika. Ik dacht zelf van, dat lijkt me tof om ook in Nederland te doen. Toen kwam ik achter dat er een paar Nederlanders waren. Dacht ik zelf, dit is perfect voor mij, dit is een beetje gek doen op internet. Maar wat is nou eens een hele goede Engelse YouTuber? Waar is dat dan? Joe Weller. Joe Weller? Ja, dat is een jongen die een beetje zelf doet, een beetje vloggen af en toe. Ook vooral over onderwerpen. Ja, vloggen. Dat is, help ons. Video, dat staat voor videologboek. Dat je zeg maar je dag bijvoorbeeld, als voorbeeld Enzo Knol, dus een van de grootste, of de grootste vlogger van Nederland. Die vlogt dan elke dag. Die komt uit Drenthe, toch? Ja, elke dag filmt hij zijn leven. En zodoende, ja. Ja, dit is voor in mijn maar hoe oud was jij toen je dit... Ik was zo'n Fries praten, sorry. Ja. Hoe oud was dat toen dat zeerst en dacht van, dit wil ik? Mijn allereerste film was 2008. Dat is dus, toen was ik 10, denk ik. Dus, als ik nu terugdenk, wat deed een 10-jarige op YouTube? Dat hoort naar mijn mening helemaal niet. Maar ik zag dat en als je jonger bent, ben je natuurlijk makkelijker beïnvloedbaar. En denk je van, zij zijn cool, ik wil ook cool zijn. Ja. Dus ga je het ook proberen. Maar toen is er geen camera of gewoon met die telefoon? Nee, toen had ik dat was echt nog echt een oudere camera. Oh, die ik van Zolder had gepakt. En de kwaliteit was ook echt 2 pixels in een aardappel of zo. Je kon amper wat van zien, maar ik was er trots op en ik liet ook al mijn vriendjes zien. En, je had er meteen ook ideeën van wat je dan wilde doen? Nee. Dat was toen echt. Toen snapte ik ook helemaal niks van wat ik deed. Ik dacht gewoon, ik plaats het erop en mijn vrienden kunnen het zien. En toen kwam ik achter dat ook zeg maar, mensen buiten mijn vrienden, buiten Friesland, konden het ook zien. Toen dat idee binnenkwam, zeg maar, was wel echt van... dit is een hele mooie wereld voor mij. Je kunt mensen ontmoeten. Zodoende heb ik ook andere YouTubers als vrienden. Nu gewoon waar ik mee afspreek. Maar die wonen helemaal niet hier. Die wonen in Utrecht, in Limburg. Want hij heeft dan 50.000 subscribers. Abonnees eigenlijk, ben dat. En er is zelfs, want dat die oude weekend, een Dutch YouTube Gathering. Wat is dat precies? Ja, dat was alweer de 10e editie. Was in deze keer. Daar hebben we beelden van. Dit bestaat? Ja, daar ben ik. Je zit achter die dranghek. Ja, klinkt zo dranghek. Maar dat waren mensen die voor mij in de rij stonden om met mij, zoals hier zit, handtekeningen en foto's. Je bent razend populair, jongen. Ja, dat wil ik dat ik ooit niet echt bevriend had. En nu heb ik heel internet als mijn vriend. Hij is gewoon 50.000 vrienden. Ja, dat allemaal vanaf mijn kamer bereikt. Zoals je zag ook in mijn koeienpak op mijn kamer lekker aan het dansen. Dat is denk ik ook wel wat voor mij het leuke is. Dat je vanuit, zeg maar dan, ik zelf kom uit Friesland natuurlijk. En dan vaak is er nogal een kloof tussen wat er buiten Friesland afspeelt, naar mijn mening. En door die YouTube-filmpjes voelt het gewoon of ik de buurman van iedereen ben. Ook van mensen uit België, uit Duitsland. Je kunt door het internet zo makkelijk met iedereen in contact komen. Ja, maar ik ben op YouTube, jongens. Ja, ik wil hem maar ik ga zelf een kanaal. Ik had het is van 1200 filmpjes erop. Ik had die clips van noemers en zo. Ja, precies. YouTube is ook ooit eigenlijk echt populair geworden vanwege muziek. En het is heel makkelijk om je muziek of clipjes erop te doen. Alleen er is een hele stroming gekomen van vloggers, zogenaamd. Ja, dit is minder duidelijk wat het is. Het is net clip of muziek, maar het zit er gewoon een soort van... Ja, het is van, ik noem het vaak gewoon video's die ik maak. Mensen vragen wanneer komt je nieuwe video. En het is inderdaad immens 50.000 mensen. Maar de muziek die je dan bijvoorbeeld hoort, dat maak je ook zelf? Nee, het is vaak dat je omzeilt een beetje copyright, probeer je zodoende een beetje, weet je, dat je zelf niet in de problemen komt. Joost, jongen, een heel soort succes met YouTube. Jim verzels ik, tegen dank van je komst naar de studio. Ons Safir, morgen, dan zit de Sportwest Centraal. Dan zit onder deze tafel onder oren YouTuber Foppe de Haan. Waar weet dan hoe dan ik nog een hele gezellige jongen. Dag. De Roon. Van Beek zit mis. En Oet scoort. En nu is het beslist.